Jimbo, ja, snor. Wat doe ik dit? Toch gewoon. Welke is allemaal gezien? Voilà. Juist opgestaan. Stress hij ook gestaan, ik juist ook. Toen die is schon, want ik kijk geen stress goed. Als merkt geen stress hij ook gestaan, juist doe. Toen die is schon, want ik kijk gewoon stress goed. İşte öyle koy. ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله الحمد لله نديكم اغنياتكم استقدين وجهي